Dag iedereen, welkom bij DEX. Ik ben Sybren en ik stel jullie met veel plezier vandaag de nieuwe BMW 1-reeks voor. Het model dat wij in stok hebben specifiek is met het M-pakket uitvoering. Typerend voor de wagen zijn de LED-signatuur dagrijlichten en ook de nieuwe nieren van BMW. Typerend voor deze versie met M-pakket zijn de sportievere bumpers achteraan. Getuige hiervan de sportieve en agressieve vinnen aan de voorbumper. Als ook de aerodynamische grill die open gaat tijdens het rijden wanneer de wagen meer lucht nodig heeft. Dit allemaal om het verbruik te optimaliseren van de wagen. Deze nieuwe hot hatchback van BMW is uitgerust met de 17-inch M-Sport velgen. Een mooie grote velg, maar toch niet te groot zodat die het rijcomfort wegneemt. Daarnaast is er ook een shadowline aanwezig op de wagen met getinte ruitjes. Dus deze nieuwe hot hatch van BMW is hier echt wel in zijn sportiefste uitvoering. Ook de sportieve achterbumper met splitter is meegespoten in koetswerkkleur. Daarnaast heeft deze nieuwe 1-reeks voorwielaandrijving die wat meer ruimte creëert in de koffer, zoals je ziet. Typerend voor deze M-Sport uitvoering is de zetel met verstelbare ruggensteun, als ook de steun voor de dijbenen. Dat deze nieuwe BMW 1-reeks een zeer hoog uitrustingsniveau geniet, kunt u onder andere zien in de interieurverlichting die is ingewerkt in de inleg. Daarnaast beschikt deze wagen ook over de volledig nieuwe Live Cockpit van BMW, de volledig nieuwe boordcomputer, als ook het nieuwe dashboard dat volledig digitaal is en ook de navigatiekaart tentoonstelt. Verder beschikken deze wagens over een zetelverwarming en automatische airco. Deze nieuwe BMW 1-reeksen zijn bij ons beschikbaar zowel in het zwart als in het donkergrijs. Het is allemaal de 118i uitvoering, dus dat wil zeggen 140 pk met een automatische versnellingsbak. Deze zijn beschikbaar voor de prijs vanaf €30.995 in al onze showrooms. Als u dus meer informatie wenst of u wenst deze wagen eens te komen bekijken, aarzel dan zeker niet om ons te contacteren. DEX, daarom.